Bij de Primera in de Westereen zieten ze een mannelien in zak en as, nadat door de coronacrisis 24 jaar sparreelt als snier van de zinnen verdampen. Definitieve sluiting driegen, maar door het winkelen op afspraak kwam de fleur er weer in. Wat dat betreft zijn we net op tijd weer wat kunnen gaan doen. Het is natuurlijk niet zo dat je helemaal weer meteen op het oude niveau zit van wat je gewend was te doen. Maar het is wel zo, er zit nu in ieder geval weer een beetje muziek in de zaak. En ja, het begint weer heel langzaamaan, begint het weer wat te lopen. En dat doet gewoon heel goed. Het financieel en mentaal dregen hier, die de ondernemersfamilie, net in de koude kleren zitten. Maar alle steunbetuigingen van de Aranetier hadden Jousma's heel goed in. Mensen zijn gewoon heel blij dat ze je weer zien. En ook een hoop begrip van dat je weer open bent. Maar ook het begrip van dat ze met je meevoelen. Dat ze het ook zo ervaren dat het moeilijk is en dat het zwaar is. En wij hebben de mensen gemist. Maar de mensen hebben ons ook gemist. En dat doet juist zo goed. Mark Jousma kent mijn vrouw en zoon in de winkel weer wat zinniger naar de tak komt zien. Tegelijk beseft hij ook dat je in zo'n sfeer en nuver hier het net alleen nog kennen. Je hebt gewoon mensen om je heen, heb je gewoon nodig. Je hebt eens een keer een compliment nodig. Je hebt het gevoel eens een keer nodig van, goh, wat blij dat je er weer bent. En dat geeft gewoon een algeheel goed gevoel.